Kom maar naar meisje, bij Foos. En we maken hem zo. Die is verder. En dan man. Nee, dat is niet Ja, kom maar denken. Zelf van het zo. En dan fängt mal an. Boah, ist das nicht aufgehängt, sondern mal bricht das. Ja, ja. Ja. Du willst einfach was man kochen. Hout grill maar, wist direct als het Ja. Ja. Grill maar, daarna wat van groot bij. Mooi in de leeftijd. Hout kochen maar een Entrecote Black Angus met porretten en Mooi in de leeftijd. Hout kochen. Dat is ganz schlimm. Ich kann das natürlich nicht hin. Mooi in die leeftijd. Hout kochen maar een Entrecote Black Angus met porretten en tapenade. Mooi in die leeftijd. Ich kann das natürlich nicht hin. Mooi in de leeftijd. Hout grillen maar. Wir grillen een Entrecote Black Angus met porretten en tapenade. Ich muss mich wirklich anstrengen, nicht zu blinzeln.